Tot het laatste moment hoor je te, pak je te, steeds. Recht, voor, yes, krijg je. Om, hip. Ja, ben je hier, krijg je. Een klein stukje verder. Ja, maar een klein stukje verder. Hoor je weer, hetzelfde geluidje als dit. Het is best wel detail, dus je moet, je krijgt ka, toch? Hetzelfde geluidje krijg je. Ga je open en, yes. Ga je in. Alsof je iets vastpakt, grijp je dus zielswaarde steeds nog niet wordt. Hier pak je het in je hand, dat is een object, ja, object in je hand. Adem je, adem, moet je met een adem weer, laat je vallen, in de lucht, ka, kijk je, jump en draai. Yes? Kijk, je moet denken, je gooit, wat doe je als je, wat is een natuurlijke positie als je het gooit en met je linkerhand afvallen? Een natuurlijke ding wat je doet, toch? Die moet je hebben. Dus 5, 6, 7, 8, laat los, pak en 5, 6, 7, 8, laat los, pak en 5, 6, 7, laat los, pak en. Jullie? Dus gewoon, kijk één keer wat ik doe, Ka, kom en. Nu jullie, één keer. Doe één keer, 5, 6, 7, 8, laat los, pak en. Juist. 5, 6, 7, laat los, pak en. 5, 6, 7, laat los, pak en. Oké, kom daar. Goed zo. Iets meer naar links. Nog een keer van de top. 5, 6, 7, your eyes. Ka. Say a word. Boom. Ka. Bar. Boom. Hit. Ta. Yes, yes. 5, 6, 7, 8. Your eyes. Ka. Say a word. Boom. Ka. Bar. Boom. Hit. Ta. Nog een keer. Faster. 5.